Ja, maar de wereld is een stuk beter ouwezen. Nou, het gewoon over Philips kansen heen. Maar ja, ik denk al die jongens in het Midden-Oosten, in Rusland, zetten per Philips kansen deel, hij zo het willen. En ja, hou op met al die jongens in, man. Mijn naam is Jan van der Bij en ik ben wel voorzitter bij Uduros, voor de eindsprint. En zullen we nou een paar kritische vragen stellen aan de gasten die hier deel komen. Mij is ooit verteld van als dan wist ik een stapje, dan wordt het beste hier was die in haast. Maar wie dat dan eens varigt hier? Dat denk ik eigenlijk wel. Toen was ik heel goed. Voor het seizoen was ik heel goed. Maar ja, had je dan uit zo'n stak doen, dan is het op eens voorbij. Weet je wel? Dan wordt het van je bepaald. Wanneer ben jij begonnen met tennis? Mijn vader had een tennisschool vroeger. Dus ja, het tennisracketje werd al heel snel in de wieg gelegd, bij wijze van spreken. Een klein racketje met een soort rode bal. Daar begin je dan mee, een soort zachte bal. Tegen het schuurtje aan. Dus alle buren, sorry. Mijn excuses. Pok. Lisette, nou Martin hier omschreeuwing een paar woorden. Hoe zoest het omschreeuwen? Ja, vooral misschien wel ontwikkeling en groei. Ik denk dat dat de mooiste binnen die het samenvatten. Rutsk is ik wel een wet wat was bij 2024. Maar was dan ook naar je meesten inspireren? Ja, dat vind ik wel leuk. Ik ben nou ook nog maar een ploegje jongens weer aan het trainen. Er komt nou een hele leuke lichting van jongens die ben tolle trekje nou. Dus het zou ook geweldig zijn zo'n periode bijvoorbeeld die Freulen winnen kunnen. Dat er dan 1 of 12 van die jongens ik echt op een hoofdklasse komen te staan. Ja, maar de wereld is een stuk beter ouwezen. Nou, het gewoon over Philips kansen heen. Maar ja, ik denk al die jongens in het Midden-Oosten, in Rusland, zetten per Philips kansen deel, hij zo het willen. En Ja, vecht het op die manier uit. ja, hou op met al die jongens in, man. En ja, dat voetbal, ik altijd ruzie en zien ook erin. Ik ging wel makkelijk leppen. Kleur.